Het is weer tijd. En wat doe je nu precies? Even een bandage voor het feestelijke oranje gevoel. Ja, precies. Dus het is een beetje voor de sier. Dit is Elmar. Hij doet dit al vele jaren. Dus hij is inmiddels gewend. Ja, dat kan ik wel stellen. Zo. Ze komen altijd hier vandaan, de paarden. Ja. Al meer dan 30 jaar. Dus dat is best wel een tijd. Kom maar, jongen. Dat is leuk. Wat een braaf. Fantastisch. Wat fantastisch. Je hebt goed weer meegenomen. Hoe zeg dat? Heb je er een beetje zin in? Jazeker. En hoeveel editie wordt dit voor jou? Voor mij de tweede. Nou, leuk. Slecht. Voorbereid? Jazeker. Ja, je hebt de route uit je hoofd? Spijt zich wel. En wie zijn je voorgangers geweest? Jan Houter natuurlijk, lange tijd. En ook mijn opa heeft het jarenlang gedaan, dus dat is ook wel een En hoe heette die? Opa Hartse. Oké. En dus, hoeveel jaren heeft hij het gedaan? Ja, dat weet ik niet precies eigenlijk, maar toch best wel lang. Ja. Maar dat is ook alweer heel lang geleden, maar dat maakt het wel een beetje speciaal voor mij om het absoluut. Dit zo te doen. Ja. En hoe lang gaat de rit duren? We moeten om 8 uur verzamelen in de Duinwijk, dus maximaal 2 uur. Het zou wel ietsjes korter, denk ik. Maar. En is de bedoeling dat iedereen wakker wordt? Ja, dat wel, ja. Daar gaan we ons best voor doen. En de vlag uitsteekt, toch? Dat sowieso. Ja. Ja. Natuurlijk. Doe even. Dat zeggen ze altijd. Ja, dat is niet hoor. Zo, Leans, ook een beetje zin in? Zeker. Hoeveel editie is dit voor jou? Oh, ja, dat is een gewetensvraag. Bij de plantenbak kunnen we dat ook. 27, 28, zoiets, denk ik. Ik weet het niet eens. 95. Ik mocht het even in de zakken hebben. 28, 29, misschien 30. Nee, 30 net niet. Maar Stefan die was er al 95. Ik weet het niet eens. Vandaag vieren wij het heugelijke feit dat onze vorst, koning Willem-Alexander, zijn 57ste verjaardag viert. Niemand hanteert de verf, kwast of spit in zijn tuin. Steekt allen de vlaggen uit en tooit je oranje. Lang leven onze koning. Ibebiep! Hoera! Ibebiep! Hoera! Ibebiep! Hoera! We gaan verder, dus wens stil. Draag ver. Wat zeg je?
en burgeressen. Vandaag vieren wij het heugelijke feit dat onze vorst, koning Willem-Alexander, zijn 57ste verjaardag viert. Niemand hanteren de verfkwast of spitten zijn tuin. Steekt allen de vlaggen uit en toet in oranje. Lang leven onze koning. Hiepiep, hoera! Hiepiep, hoera! Hiepiep, hoera! Elke bloembol is spannend. Toch? Zo. Niet waaien. Wat zit daarin? Oranje. Ik zie dat u een koninklijke onderscheiding heeft daar. Ja. En ter gelegenheid van wat heeft u die gekregen dan? Nou, omdat ik wel eens dingen deed hier op Vlie. Voor de gemeenschap. Zoals? Nou, ik heb bij de tennisbaan ben ik geweest. Ja. En ja, wat doe ik nog meer, Suus? Wat deed je nog meer? Ja. Tromshuis. Oh, Tromshuis heb ik gewerkt. Jaren. En ja... Eigenlijk heel veel vrijwilligerswerk. Ja. Oranje Vereniging heb je ook gezeten. Oranje Vereniging heb ik ook gezeten. En hoe lang doet u al zeg maar de Oranje Bitter aanbieden in de ochtend? Oh, dat doe ik zeker 50 jaar. Want we hebben een pension gehad en daar ben ik ermee begonnen. Ah, wat leuk. Dan stond ik meestal in mijn ochtendjas. Stond ik dan, en toen kon ik het zelf nog. Want dat glas, dat is een glas, dat heb ik gekregen van, nou, omdat we drank afnamen van de familie Houter, ja. Kreeg ik op dat moment dat glas. En dat glas, dat gebruikt u al hoe lang dan al? Nou, 50 jaar. Want toen ben ik ermee begonnen. Hiepiep, hoera! Hiepiep, hoera! Hiepiep, hoera! Nou jongens, tot op de bodem. Ja, hou maar, ik sla even over. Dat gaat ja. Hoera! Hiepiep, hoera!